Hey, en welkom bij Wittenvlocht. En vandaag een vlogje over de dag van de buren. Toen met burgemeester en schepen, ik heb de Roeselore gekrost om zoveel mogelijk weten te bezoeken. En ik keek nu wat er aan de hand was. En wat dat de mensen daarvan vonden, kun je nu in dat filmpje bekijken zijn. Even kijken hier, we stonden hier in de Blekeriestraat. Toen met... Mijn naam is Gustaaf. Gustaaf, vanuit de Blekeriestraat. En zeg ik je, Gustaaf, is het hier geesten? Is het hier leuk? Ja, natuurlijk. Anders zou ik hier niet zijn. Hè. Ah ja. Ik woon hier al 9 jaar in de straat, dus is dat goed. Hè? Voilà, hè. Hey, gast, we zitten hier weer in de Blekeriestraat. Toppen mij. Ja. En? Agatha. En jullie komen vanuit Polen, ja. Rust naar de Blekeriestraat in Roeselaar en vindt hier gisteren? Ja. Of hier van de gebeurs? Sorry, Nederlands is... Nee, zeg maar gelijk dat je wel. Oké, is funny, hè. Wat vind je van de Roeselaar? Rustig, ja. Rustig. Nice town? Ja, yeah, very nice, ja. Yeah. Very nice, ja. Yeah. U hoort van mij niet kunnen. Van we zijn op Krottenham, met een dag van de buurt. Zeg ik, waarom is Krottenham zo geweest? Als je niet ver moet lopen om een glas stoken te drinken met mensen, waarom zo ver lopen? En zijn toffe gebeurs? Het zijn toffe gebeurs. Maar aan de ene kant nooit gelast, hè? Ja, want ja, als je naast de kerk woont, is het wel heel makkelijk. Dag van de buurt, een goed project. Inderdaad, een zeer goed project. Mensen moeten wat brengen zoals dat is. En dat is typisch Roeselaar. En elkaar leren kennen. Vooral dat is het. Roeselaar heeft het geworden. Zoals die horen. Doei. Nee, doei, nee. Marie-Louis. Wauw, dank. Van het Bever, nee? Ja, van het Bever. Marie-Louis, dag van de buren. Geneer je een beetje? Ja, altijd. Olsen? Maar dat is ook omdat je wel vrij toffe gebeurd bent. Ah, dat is eigenlijk wel. Dat is juist. Bever is een gemeente van toffe mensen. Ja, dat zeg ik dan ook. Voilà. Hier is het, ik sta hier toppen met Steven. Steven, wat is Steven? Ja? Ja, intelligente mensen, niet. Mijn naam is Steven. Ja, en de week of straat is dat hier? De? Dat is hier de knok. De knok. Niet de knok, maar de knok. Open-minded people die leuk te mogen gasten. Ja, ja, ja. Jawel. Heeft zijn tandje in de stoel, het is weer en... En een beetje drank. En een beetje drank. En ze komen naar buiten. Ze bijen, Gent. Dag van de buren. Super ding. Het zijn mijn alle jaren. Deze moed heeft u gewend van de Rutteren, ook gekend als burgemeester van de Rutteren. Ja, veel gedaan voor de week. 59 jaar. We wonen hier naast de kapelle. En het is de Hoesaf wordt feest. En dat van de buren, terwijl je van de dichtste feesten dat kan tegenkomen. Ik weet het niet, ja. We doen het beste. De Rutter kan feesten, dat hebben we wel door. Dat is het beste. Zeg, we gaan nog één drink nemen. Wat dan nog met je drinken? Meer dan je. Ik zei, dat was het voor vandaag. Ik hoop dat je het gisteren vond. Als dat zo is, heb je een dummeke en deel het op social media. Dat steunt me enorm en dat apprecieer ik echt. Wil je gratis abonneren in mijn YouTube-kanaal? Dat kan alsan door hier al onder op dat kotteke te klikken waar mijn logootje op staat. Dat kost je geen frank. Hoe zag ik op de nieuw filmpje van onder andere Bougie Bougie? Weet je niet wat dat Bougie Bougie is? Dat is ook zeker geen. Ik was wetten. De complimenten.